Ik ben hier op de Beta-faculteit waar Sound of Science is georganiseerd. Een klein festival met allerlei muziek en technische snufjes. Ik ga eens kijken wat er te doen is. Waarom wordt het precies georganiseerd? Het is georganiseerd omdat Cultuur op de Campus graag iets wilde bij de Beta-faculteit. Om niet alleen maar de mensen die bij letteren zitten te bereiken die cultuur toch al leuk vinden. Maar om de andere mensen te bereiken en in aanraking te laten komen. Kun je even kort uitleggen wat je hier precies kan doen? Nou ja, wat je hier kan doen in het spel is... je kunt eigenlijk gewoon het spel spelen, maar het is gemaakt om eigenlijk door middel van... dat er eigenlijk een soort dans uit ontstaat. Want je bent zo'n poppetje en wat moet je dan precies doen? Nou ja, als poppetje, het is zo, als poppetje, dan zit er een bepaald object op je lichaam. En de bedoeling is dat je met je handen en je voeten, dan sla je de kleine objecten met de C erin, die sla je kapot. Waardoor er allemaal van die deeltjes uitkomen. En die deeltjes, die kun je dan met je handen en met je voeten, kun je eigenlijk naar je toe trekken. En die moet je dan naar die plek op je lichaam, daar moet je ze heen brengen. Wat is dan precies het verschil met een gewoon ijsje, behalve de stikstof? IJs gaat als je het in een diepvries bevriest, dan gaan er ijskristallen vormen van het water. En in dit geval, omdat het zo snel gekoeld wordt, is dat niet het geval. En we gebruiken het hier gewoon eigenlijk voor de show.